Hi, dit is de 12e gitaarlist alweer. En deze keer zal ik het hebben over een stukje flamenco. Primera Solea van Juan Martín. Eerst speel ik het even en daarna gaan we het hebben over een heleboel dingen die erin voorkomen. Oké, luister mee. Daar komt ie. Oké, wat is een solea, of ook wel solearis? Dat is een stukje flamenco met een bepaald ritme. Er zijn 12 tellen en de tellen hebben verschillende accenten. En als je dan tot 12 telt, dan heb je een accent, hè, of een hardere aanslag op de 3, op de 6... De 8, de 10 en de 12. En laten we daar eerst eens een paar oefeningen voor doen. Ik heb daar een paar dingen voor opgeschreven. Die kun je hiernaast zien. Het begint heel eenvoudig. Ik speel, of ik klap in dit geval, het ritme. En daarna kunnen jullie het naproberen te doen. Oké, daar komt ie. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Volgende. Het volgende heeft achtste noten, zoals jullie zien. Oké, en je ziet nou maar één lijntje, zie je dat? Niet 5, maar 1. Voor percussie is dat vaak genoeg, want je hebt niet verschillende noten, je hebt eigenlijk alleen het ritme. Dus daar komen achtste voor en kwarten. En dat puntje wat je daar ziet staan, of eigenlijk dat soort pijltje daarboven, dat betekent dat het harder moet. Hè? Daar is het accent. Oké, daar komt hij. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. 7, 8, 9, 10, 11 en 12. 1 en 2 en 3, 4 en 5 en 6, 7, 8, 9, 10, 11 en 12. Nummer 3. 1, 2 en 3, 4, 5 en 6, 7, 8, 9, 10, 11 en 12. 1, 2 en 3, 4, 5 en 6, 7, 8, 9, 10, 11 en 12. Nummer 4 heeft rusten, zie je dat? Komt ie. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5 en 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5 en 6, 7, 8, 9, 10, 11 en 12. En bij nummer 5 komt, zoals je dat zegt, een gepuncteerde kwartnoot. Weet je nog? Dus dat die kwartnoot met een puntje erachter. En dan komt er een enkele achtste, met zo'n staartje eraan. En verder zie ik nog achtste rusten. Daar hebben we natuurlijk in vorige lessen over gehad. Maar het kan niet kwaad dingen te herhalen. Oké, komt ie. Die is ietsje lastiger. 1, 2, 3. 1, 2 en 3. 4, 5 en 6. 7 en 8. Ja, nog een keer. En dan kun je meedoen. Komt-ie. Tien, elf en twaalf. 1, 2 en 3. 4, 5 en 6. 7, 8. 9 en 10, 11 en 12. Oké. En dan hier, bij nummer 6. Daar heb ik nu eens achtste bij de accenten gezet.
Ja? Dus, en hij begint weer met rusten. 1, 2, 3. 1, 2, 3 en 4, 5, 6 en 7, 8 en. Nou, twee keer achter elkaar. 1, 2, 3. 1, 2. Eén, twee, drie en. 10 en 11 en 12. Ja? Dat is ook leuk om helemaal achter elkaar te oefenen. Dus van 1 tot en met 6 achter elkaar. Zullen we dat eens doen? Iedere keer herhaal ik de regel. Je kunt meedoen. Komt-ie. En, oh ja, het is lastig om mee te doen met alleen maar dit blad. Dus je kunt ook downloaden, uitprinten en dan meedoen. En je kunt dan ook zonder dat je naar de video kijkt het proberen. Ja? Komt-ie. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nog een keer. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3. 6, 7, 8, 9, 10. Oké, ga verder met oefening 4. 1, 2, 3. Eén, twee. Eén, twee, drie en. Zes en. Acht en. Tien en elf en twaalf. Oké, ik hoop dat dat gaat lukken. Zo heb je een beetje het gevoel van het ritme van de solealis. En wat natuurlijk ook ontzettend helpt, is gewoon luisteren naar allerlei gitaristen die solearis spelen. Dus in YouTube kun je solearis intoetsen en dan komen er allemaal gitaristen die dat waarschijnlijk heel goed doen. Hè? Ik zet hieronder wat voorbeelden. Nu het stukje. In het stukje komen een paar akkoorden voor. Het eerste akkoord wat we tegenkomen, dat is het E-akkoord. En we hebben al eerder geleerd, bijvoorbeeld bij Donna, hè, dat dit het E-akkoord is. De E, de B, de E, de G's, losse B en de E. Ja. Die komt voor, maar op een andere manier. Hij speelt hem niet helemaal. Dus dan kun je zo doen, hoef je niet alle vingers neer te zetten, je zet dan zo neer. Soms is het gewoon handig om het akkoord niet helemaal neer te zetten, als je toch niet alle noten nodig hebt. Dus dan heb ik hier de E, de G's, de B en de E. Dus we beginnen het stukje. Ja, dat klinkt wat minder diep. Anders. Zonder de bassen erbij. Het volgende akkoord wat we ook nodig hebben, is het F majeur septiem akkoord. Ja, dat klinkt heel ingewikkeld. Ik zal het even uitleggen voor degene die dat interesseert. Je hebt de grondtoon van het akkoord, de F, dus de basis. Dan hebben we de terts van het akkoord, F, G, A. De terts is de derde van de grondtoon. Dan hebben we dus F, A. Dan slaan we de B over C. F, A, C. En dan hebben we het septiem. Dus de zevende. Dus dan hebben we
F, G, A, B, C, D, E. 7. Ja, de E zit erin. Dus ik heb hier de F, de A, de C en gelukkig een losse E. Dus dit is de F majeur septiem. Oké. Dit akkoord hebben we nodig in het stukje. En dan komt er op de tweede bladzijde, zoals jullie straks zien, een G-akkoord. Een G-akkoord, als je het helemaal speelt, dan is het best ingewikkeld. Dan moet je heel veel... Kijk, dan heb ik hem hier zo. G, B, D. En dan de pink hier. Ja, dat is best strekken. In het begin is het lastig. G-akkoord. Maar gelukkig heeft hij het in het stuk zonder die pink erbij. En dan heb ik eigenlijk alleen maar de lage noten. Dat is ook een G-akkoord. Maar dan zonder die hoge G. Ook een C-akkoord nodig. C, D, G, C. Die komt erin voor. En dan komt er nog een heel gek akkoord in voor. Dan heb ik F, A, B, G. Die zou ik een naam kunnen geven. Dat doe ik nu maar even niet, want dat is wel heel erg lastig. Maar eigenlijk kun je zien dat dit een soort kruising is tussen een F en een G-akkoord. Ik heb hier de F en de A van het F-akkoord. En ik heb hier de B, G van het G-akkoord. Een heel spannend akkoord. En verder heb ik nog nodig dit akkoord. Dit is ook een soort F-akkoord met een B erin. Een soort, ja, kruisingsakkoord. Spannend. Verder heb ik geen akkoorden. Wel andere soorten samenklanken. Daar kom ik straks op. Dan het stuk. Nou, er komen een heleboel technieken in voor. Het lijkt zo makkelijk, maar er komt echt heel veel bij kijken. Als je kijkt op de eerste lijn, dan heb je dat G, heb je dat E-akkoord, het eerste. Er staat een P en een kronkeltje naar boven. Dat wil zeggen dat je met je duim, met je P, pulgar, hè, P, aanslaat. En dat herhaalt zich, dus twee keer. En dan, dus dat is dat kleine E-akkoord. Ja, dan komt het F-akkoord. Oké, dus F majeur septiem akkoord. Nou, in het begin is het nu een klein beetje lastig, om dat goed, wacht, hier zit, dan kun je straks de partituur beter zien, is het lastig. Dus je moet het even wisselen. En dan deze naar beneden en die erbij zetten. En dat oefen je gewoon een paar keer tot het goed gaat. Een hele goede oefening als je dit lastig vindt is ook zo. En dan een klein beetje optillen. Heel klein beetje boven de snaren laten. Ja, zo. En dan weer neerzetten. Een klein beetje optillen. En neerzetten. En hetzelfde met het F majeur septiem akkoord. Neerzetten, dan weer maar heel klein beetje de vingers optillen en weer terugzetten. En zo heb je je hand eigenlijk in de vorm van het akkoord alvast staan. In het begin zul je merken, dat vinden jullie lastig, dan gaan de vingers allerlei kanten op die je niet wil. Maar je moet hem daar willen hebben. Kleine beweging. F majeur septiem. Nou, dus dan hebben we die eerste maat. Oké, en dan tweede maat. Ook interessant. Gebeurt ook weer van alles. Lage E. Met je duim, doorvallend. Dan een hoge E met je wijsvinger. Dus. Tirando. Huh?
Hij valt niet door. Je trekt eraan. Doorvallend, trekkend. Dan weer met je duim maak je dat kleine E-akkoord. En weer met je wijsvinger omhoog. Dus die hele maat. Daarna krijg je weer dat F majeur 17. 1, 10, 11, 12. Ja? Oké, ik ga dit heel langzaam even voorspelen tot die eerste vier maten. Krijg ik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. En dan komt er weer iets nieuws op de weer de eerste tel. Ja? Dus dat is een soort inleiding van het stukje. Dat gebeurt vaak in een solearis, dat je een soort slag intro hebt. Dus ik zal het nog één keer spelen, ietsje sneller en er niet bij, hardop bij tellen. Tel zelf mee. 10, 11, 12. Daarna krijgen we het volgende stukje. En je merkt dat ik niet alle tonen met mijn rechterhand aansla. Ik doe hier met een soort hamertje, tikken met kracht, doe ik dit. Ja? Kracht, ja, je weet het, dat komt van je elleboog. Hè? Dus dan krijgen we A, B, en dan weer. Zo. Nou, is het mogelijk dat je dat in het begin echt heel lastig vindt? Speel dan eerst voorlopig even met je vingers. Doorvallend en afwisselend. Nu is het wel doorvallend. De flamenco-gitaristen noemen dat picado. Dus dan krijgen we, als ik doorval, krijg ik... Dit is een halve falsetta. Ze noemen ze dat een falsetta. Eén zo'n melodisch stukje. De bouwstenen van een flamenco stuk. Dat noemen ze de falsetta. En nu heb ik twee keer een halve. En twee keer een halve is natuurlijk een hele. En als ik dan tel. En ik speel nu wel met een ligado. Ja, met die hamer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nou, even zonder te tellen. Ja? Oké. Okay. Dan gaan we verder. Dan krijgen we weer een falsetta. Die is wel heel... Zag je weer met die ligado's. Dat hoeft natuurlijk niet. Laten we het eerst even zonder doen. En hoe kan je dat nou het makkelijkst leren? Je doet een stukje toonladder omhoog. A, B, C, D. En dan weer een stukje toonladder omlaag. F, E, D, C, B. Dan weer een stukje toonladder omlaag. C, B, A, G. Dan een afsluiting, typisch Spaans. E, F, G, F, E. Ja, je hoort de E als basis. Dus, daar gaat hij. Kom ik zo nog op terug. We hebben A, B, C, D. Als je het met legato doet. En daarna. Als je dat nou eerst eens uit je hoofd leert. We hebben dus A. Sla ik de E over. En dan het volgende fragmentje. Ga ik weer een toonladder omlaag. Van C, B, A, G.
beetje van. Ja? Zo, als ik de laatste twee fragmentjes aan elkaar doe. C, B, A, G. Ja, nog een keer. Nou, als ik het allemaal zo uit mijn hoofd weet, ga ik het helemaal proberen. Je lukt hier niet helemaal mooi, hoorde je dat? Ga ik het nog een keer doen. Tot je het vloeiend kan. Dan, oh ja, ik ging het nog even hebben over die toonladder, voordat ik verder ga. We zijn de toonladder van C gewend. C, D, E, F, G, A, B, C, weet je nog? Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Maar de Spaanse toonladder, die gebruikt diezelfde noten, dus dat zijn alle noten zonder kruisen, zonder vieze en bessen, zonder mollen en kruisen. Maar die begint op de E en eindigt op de E. Dus die kun je ook apart nog even oefenen. Dan krijg ik dus E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E. Oeh, die vind ik moeilijk om te zingen. Dan gaat hij weer terug. Los van het stukje is het goed om die ligado's dan te oefenen als we die echt gaan gebruiken. En verder ook dat toonladdertje, of, dat noemen we de Frigische of de Spaanse toonladder. We gaan verder. Op de volgende bladzijde, het volgende fragment wat jullie hebben. Jullie kunnen natuurlijk hier meelezen nu, maar ja, het is nu heel fijn om die bladmuziek te hebben. En de meeste leerlingen bij mij, van mij, die gewoon bij mij op les komen, die hebben die noten. Maar anderen kunnen misschien gewoon een boek kopen. Hè? Dit boek van Juan Martin, echt leuk. Solos Flamencos. 42 leuke stukjes. Sommige zijn nog best lastig. En dit is een van de makkelijkste. Ik zal lessen maken over de eerste vier stukjes of zo. Die zijn echt heel leuk. Daar gaat hij. G. Een stukje van G. G, A, B, C, D, E, C. Dus nu heb ik de bassen. Even herhalen. G. En daarna krijgen we weer zo'n afsluitingsstukje, maar nu met de C. Met het C-akkoord. Ja? Dus C, lage C, hoge C met je wijsvinger. En dan weer duim, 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 wijsvinger. Ja? Oké.
het heer die eerste twee maten. Daarna krijg je iets heel leuks. Parallele octaven. Wat zijn nou parallele octaven? Moeilijk woord voor sommigen van de jongsten. Parallel wil zeggen dat je schuin evenwijdig naar beneden gaat. Of naar boven. In dit geval naar beneden. En ik doe dat met octaven. Octaaf is dezelfde toon, maar dan hoger. Dus dan heb ik hier een lage C en een hoge C. En dan een lage C. Een hoge B. Dan een lage A en een hoge A. Dus C, B, A. En die sla ik aan met de duim en de wijsvinger tegelijk. Dan krijgen we weer een afsluitingstukje, maar nu met het G-akkoord. Dan heb ik G, G, B, D, G. Wat belangrijk is, en dat was er net ook bij het C-akkoord natuurlijk, dat je die lage toon laat staan. Net had ik bij het C-akkoord. Nu zie ik de C hier staan. En nu bij het G-akkoord laat ik die G hier staan. Dan krijg je weer parallele octaven van B naar G. B, A, G. Weer een afsluitingstukje. F. De F majeur septiem akkoord weer. F, die laat ik staan. Is die net even anders. Dan heb ik twee achtstes en een kwartnoot. F. Ja. Oké. En dan komt er een heel spannend akkoord. Daar heb ik het net al over gehad. Eigenlijk een kruising tussen een F en een G akkoord. Ja. Dan. Iets minder spannend. En dan krijg je iets heel leuks. Dan moet je de dies en de e tegelijk aanslaan met im en de duim. En die drie noten gaan tegelijk. En moet je die pink natuurlijk, moet je dit mooi krom maken, zodat je met die pink niet de e-snaar aanraakt. En dan moet je ook je duim dus goed hierachter hebben, niet zo hoog. Sommige zie ik wel eens zo met de duim hier hoog en dan kan je er niet meer goed bij. Dus probeer die duim goed te houden. Dan kun je er goed bij. Dus dan heb ik hier deze mooie, echt spannend, heel spannend samenklank. En dan maakt hij ook nog eens een slide. Dus dan gaat hij van de dies naar de F. Twee vakjes hoger. Hoor je dat? Mooi effect. En dan ga ik terug. En dan staat er weer iets bijzonders. Een heel klein e'tje voor de grote E. Dat noemen we een voorslag. En die is overgebonden naar de gewone noot. Dus eigenlijk wat er gebeurt is dat je die lage E heel even voor deze twee E speelt. Zo, heel snel achter elkaar. Hoor je dat? Ja, je hebt hier die twee E's, hè? Dat hadden we bij Torito ook, weet je nog? B, C, D, E. Oké, is een speciaal effect eigenlijk. Dus als ik die achter elkaar heb. Re. En daarna wordt het heel makkelijk, want het is net als het begin. Dus dan heb ik gewoon weer 3, 4 en 5 en 6 en 7, 9, 10, 11, 12. En dat is het einde van het stuk. Zal ik nou het hele stuk nog eens spelen, maar nou heel langzaam. Dat je het echt goed kan volgen en eventueel mee kunt spelen. Komt-ie. Thank you.
als je van de ene bladzijde naar de andere gaat, dan is de neiging om daar te stoppen. Dan kom je hier aan. En dan stop je en dan begin je. Maar nee, het gaat door. In de flamenco gaat het gewoon door. Want soms heb je een stuk en dan klappen ze er tegelijkertijd als je speelt. Dus ik zal nog eens een keer aankomen van maat 9. Duidelijker is geworden over deze Primera Solea. Vragen kunnen jullie stellen gewoon op de les of per Skype les of bij de commentaren hier beneden. En die vragen beantwoord ik natuurlijk. Ik hoop jullie bij de volgende les weer te zien. Die zal gaan over de Sevillanas. Ook een flamenco ritme, maar wat vrolijker. Tot dan!